Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja, het is nou... Tomketiet. Ja. Hoi. Mooi dat je hem direct naar binnen. Want dit wordt weer een hele mooie aflevering van Tomketiet. Prachtige verhalen, lieve bandjes en spannend verzels. Tomke mandje altijd bleer, Tomke meiding krullind heer, meiding hoentje sabre taal, harkje gauw naar dit verhaal. De speurtocht. Tomke en Jannejoe komen uit Squallen. Als ze Cornelia steens joggen, Cornelia! draven ze gauw naar haar ta. Cornelia, we gaan vingerverven. En bij de handen, we gaan een heel mooi kunstwerk maken. Voor je vlieske. Oh, wat lief. Ja, ik zeg het. Je mag de verven nog onder een nalen. Jannejoe gaat met Tomke naar huis. Haar mem is joe het voort. Als ze het eten op haar, bedenken ze wat ze met bordjes zullen. Ik wil zo graag weer met de handen verfje. Krijg als op Squallen. Oh ja, dat wil ik wel. Cornelia, mij dat? Ja, Jer. Ik zal om een grut stuk papier ziekje. Oh, ik weet al wat. Ik had nog wel een rolle oud behang. Daar kan ik wel een stuk hoor knippen. Ja, we maken je naai behang. Dan kan dat ik wel aan hem worden. Ja, Ja, dat is een mooi idee. ik krijg de verven. En de kwasten. Nou, we zullen toch met de handen verfje? Ja, maar om de verven mij op de hand te dwaan, toch? Oh ja. Ja, dom van me. Zo, hier is het papier. Nou kun je maar beginnen. Tomke en Jannejoe smarren een haan vol gele verven. Oh, zo. Oh, Dan zetten ze hem op het behang. oh, mooi. Nou, toch ik het mij reed. Oh, en ik mij blauw. Er komen heel iets meer handen op het papier. Oh, wow. Bij een skofke kan er geen haan meer bij. Oh, mooi, hè, Jannejoe? Ja. Dan shot ze Tomke ondogen zongen. Was nou ek een haan op die wang, ha? Jawel. Hè? Jannejoe doet nije verven onder haan en stempelt het op Tomkes wang. Oh, ja. En nou ik. Even later bin alle wangen vol. Ik wil nog een haan op mijn shirt ha. Ja, ik. En op mijn rok. Zo versieren ze alle kleren. En Cornelia, die is boeten. Die wit van neert. Als de kleren ek vol binnen, bedenkt Tomke een nijplan. We kunnen wel een speurtocht dwaan. We maken een spoor van Han en dan maakt Cornelia eens opziekje. Ja, mooi betocht. Maar ik mijn wam. Ja, Jer. Ja, kom maar. Dan verf je die poortjes blauw. Dat kriebelt voor je. Stilstaan. Ons wil het net. Even later binnen de han en de poortjes kleer voor de speurtocht. Neem sto de verf van mij, Jannejoe. Dan neem ik de kwast. Dan beginnen ze met het spoor. Ze stempelen je han op de vlier, op de door naar de gong, van de door naar de trap, op de planken van de trap, de vlier van de oerloop naar Tomke zijn kjemmeke en op zijn door. Jannejoe shot even achterom. Oeral, han en liet ze poortjes. Oh, het liep het mooi, hè? Ja, nou, zaak kleer. Nou, Cornelia roepen. Cornelia! Cornelia is in het tuin aan het werk. Inien jet ze wat.
Jerk de bijna roppen? Wat zou er wezen? Cornelia doet de leerzen uit en rent naar binnen. In één shot ze wat op de vlier. Haan op de vlier? En er nog een? En al die blauwe hoenenpoortjes? Hoe kent dat nou? Oh, en op de door. Wat had die band tegen? Bis ze nou hier op het toeteren? In één had ze tro. Het is een spoor. Als ze de han volgt, komt ze bij Tomke en Janna Joe. De ham keer naar de door. Cornelia doet de gongs door iepen. En naar de trap. Oh, Sjanoris, de verve zit oeral. Cornelia rent de trap op. Op de oerloop, de door van Tomke zien kjemmerke. Oh, Dan doet ze de door iepen. oh, Cornelia is leuk. oh. Maar als ze de baan shot, maakt ze ek weer laatje. Het gezicht, de hand, de kleren. Nou, Alles zit onder de verven. ach. Nou, Mooie verrassing, hè, Cornelia? oh, dat is zeker. Je liek je wel een schilderij. Een liske eromheen en dan kijk je maar naar morgen heen je. Nee, dat wil ik net. Tomke en Janna Joe laatje en Scott gooien. Nou, dan moet je maar een paar togen eten. Maar eerst moet je hem die sporen oprijden. Soks kind toch net. Ik zal een doekje krijgen. Even later is ze drok aan het poetsen. Ja, maar joe, we kunnen op squallen eekhoorns zo'n speurtocht, meidje. Ja, dat vindt juf Klaske Griff hartstikke mooi. Ja. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. De boekstoek. De boekstoek. In het water een boekstoek van haar neer. Nee. Een boekstoek. Een boekstoek. Een boekstoekje, een boekstoekje, een boekstoek van Ranier. Hij snutte nos wel 3 keer in een boekstoek van papier. Ik had het heel goed doen. Ik had het heel goed doen. Heel goed doen. Ja. Ja. Ik ga een brief van juf mij krijgen. Wat zou er in... Nou, Romke. Och, stom. Dan kan ik hem net meer om Cornelia lezen letten. Dan weten we nog net wat erin stiert. Ik ga alleen naar het eerste stukje maar. Hé, Romke. Jiddo. Ja. Pieren, Mariekes, jongezoon. Een jongen en een famke, heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Jilt Virginie voor een kaartje. In het parkje stiet een circus. Tony, de circusman die de beesten keusjes dwaalit, had haar op een kameel naar Squallen gebracht. Kom je mek in het circus, vregen de doe? Ja, graag vanzelfs, maar... Oh nee, geen sprake van. 24 uur. Weet je maar wat zijn kaartje kost? Nee. Nou wel 15 euro. Als hij en ik maken, dan ben we 4 keer 15 euro kwijt. Nou, reken niet meer uit.
4 keer 15. Dat weet ik net. Ja, zulke som hebben we nog net. Nou nee, hè? Nou ik weet het wel. Dat is 60 euro voor een paar hierkes en een stomme clown. Nooit je denken aan. Nee? Nou, Als Pier en Marieke middags weer van de hikken van het circus staan, komen ze op een idee. hé, Marieke. We kunnen zelfs wel centen verzinnen van een kaartje. Hoe dan? Mij de skelter. Die stikken. Oh ja. Nou, dan doen we het maar de karren. We gaan gewoon bij de supermarkt staan. Oh. En denkst je dat de meesten die dan zitten niet jouwen? Kijk toch die man die er zit te spielen. Nee, vanzelfs net. Maar we kunnen boodschappen thuis brengen van oude meesken. Of een zware tas naar een auto brengen. Dan krijgen we fooien. Fooien? Centen. Dan jouw zus wel wat. Kom mij. Een uurke later had Pier en Marieke de eerste klant al. Ze staan nog maar krek bij de supermarkt of een oud mansje vreegt haar of ze hem helpen kunnen. Hij zet 2 zware tassen op elkaar en rent zelfs maar erbij mee. Ze hoegen het hier z'n 4, maar ze krijgen voor elke tas €1. Alsjeblieft. Een goed begin. En er volgen er meer. Alsjeblieft. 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 Nou, alsjeblieft, ja? Alsjeblieft. Alsjeblieft. Aan het eind van de middag hadden ze al €20 in de boezen. Wauw, Pier! €20! Nog eventjes. Even je bij een kaartje. Tja, er komt best een oud wiefke. Ze is op een fiets. Mevrouw, hij jou een zware tas? Oh ja, Vanke, wat toch? Dit waagt hier. Ben alle je flessen. Zullen wij hem van jou thuis brengen? Op een karre? Oh, had je hem dat dan willen? Heel graag. Het heeft me zwier genoeg aan een fiets. En ik moet ook nog naar de bakker en naar de slachter. Ben je met de tas in, hè? Naar de havenstraat en Fietje. Het heeft voort aan mijn hoeken. Mijn man is wel thuis. Tja, hier heb je hem elke €1 voor de moeite. Dank je. Ik vind het heel aardig van Jim. En word voorzichtig, ja, want het is al die glas. En nummer 14, hè? Kom kleer, mevrouw. Doei. Ha, nou kunnen we lekker hut. Kunnen we nog meer verzinnen? Karre maar. Rezen, wie moeten we rondwijzen? Vanuit de winkel Tirkiet. Daar moeten we de bocht om. Dat is de havenstraat. Allee, 80 in de bocht. Oh, stop. Oh, nee. Oh nee. Pier, de tas. Is er wat stikken? Oh, jongen, alle flessen en barrels. Oh, zie je nou wat een troep. Wat moeten we nou? Oprom je. Het is al je glas. Appelsmots. Augurken, mosterd. Oh, die 3 flessen maar wimmingelokken nog heel. Ja, maar al die oren-dingen. Hoe maakt het nou, Pier? Tja, nee, je keepje. Het is uw eigen schuld. Van uw centen? Ja, nou dag, circus. Maar de centen die ze verdienen haar kiezen de boodschappen krek betalen. Tja, Ze hadden zelfs nog €1 oer. Als ze het vrachtje netjes aanleveren op het goede adres, Hoi. dan rennen ze terug het parkje naar huis. Net al te fleurig. Maar ze kunnen het net litten om nog even bij het circus te zien. oh tje. Daar in Tony. Die toen juist er op een kameelriedel litten had. Hoi. Hoi, Tony. Hey children, how are you? Waar is de kameel? De camel is in die wagen. Hebben jullie al in die circus geweest? Ik heb jullie niet gezien. Nee, nog net. Morgen die laatste voorstelling. Nog 1 kans. Komen jullie? Oh, misschien. Misschien. Wat dan nou, hè, misschien? Misschien willen jullie mij helpen. Ik heb nog een assistent nodig voor die show. Pier, wil jij mijn assistent zijn? Met die camel is niet moeilijk. Een beetje rekenen, ken je dat? Jawel. Oké, you will help me. Is goed, is fijn. Kijk wat ik voor jullie heb.
een ticket, een vrijkaartje. Ja! Ja, wow! Ook voor jou. En hier nog één voor je vader en je moeder. Is dat genoeg? Dank wel, Tony. Dankjewel. Maar wat mag dan waan? Ik sta bij de ingang morgen. Kom dan bij mij. 2 minuten en ik vertel het je. Het is very simpel. Oké. Oké, de high five. Yes. See you tomorrow. Onmoon. Opon. Wow, joe! Katjes! Hoi. Ja. Vuurtsmieten. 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 Dit jonkje smiet de rommel voort. Dit jonkje smiet de rommel voort. Het zit al in een zak. Het zit al in een zak. Die zak komt in het jiskevet. Die zak komt in het jiskevet. Die houdt aas op een stoepenzet. Die houdt aas op een stoepenzet. Wanneer neemt dat goed? Ja, als het reed. Ja, ik heb juist een brief voor mij. Daarvan. Ja. Lege poetsjes, smiet maar voor. Lege blikjes voor die brood. Molkenpak en rommelgoed. Smiet maar voor, ja smiet maar voor. Yoghurt zit al in een zak en haast in een container. Yoghurt zit al in een zak, die zak komt bij het jiskevet. Die houdt naast op een stoepenzet. Lege poetsjes, smiet maar poetsjes. Lege blikjes voor die broodjes. Molkenpak en rommelgoed. Smiet maar pot, ja smiet maar pot. Lege poetsjes, smiet maar poetsjes. Lege blikjes voor die broodjes. Molkenpak en rommelgoed. Smiet maar pot, ja smiet maar pot. Oeh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw.